En dan is het een prachtige dag uit, met zinnen en nog eens een keer zinnen. Maar we hier van de morgen eerst nog wel wat mistbanken. Dat je prachtige plaatsjes bij de opkomst van de zinnen. En de komende dagen zinnen waar. Joen en vannacht een heldere nacht, maar komen ze op mistbanken en de temperatuur gaat flink onderuit. Min 1 graad in het oosten van de provincie, plus 1, plus 2 graden op de orenplakken, op de eiland nog een paar graden hoger. En dan hebben we toch overal groenfrost en zwieren groenfrost. En de wind, ja, die komt uit het oosten en het zuidoosten waai en die zult zwak of matig wezen. Wel, morgen, zinnen waar. Daar kunnen we gauw over uit praat wezen. Een prachtige dag op een ei. En de temperaturen 13 graden. En dat is vrijwel gewoon voor de tijd van het jaar. De wind komt morgen uit het oosten en het zuidoosten waai, maar die begint skralen aan te velden. Matig en vrij krachtig. En dan in de joentijd in de nacht. Op een ei komen ze op frost ondergroen en de sneeuw komt er achteraan, maar alweer zinnen waar. Een prachtige dag, een dag om erop uit te gaan en de temperaturen 13, 14 graden. En de wind matig en die komt uit zuidoost en zuid denk ik. Nou, dan zetten we terug naar het fruitjoch. Manje droeg waar, wel meer bewolking, nog wel zinnen en een temperatuur om bij de 15 graden heen. Op Tiesje een krachtige wind, buien, zinnen. En ja, de temperatuur, ik was aan 15 graden. En dan zetten we op naar Waasje. Dat wordt een wierte dag. Rijn betekent flink wat rijn. En een temperatuur om bij de 13 graden heen. En dan wordt het takkenwieken gewoon weer, yes, we moeten morgen maar weer even in het Waasje.